ben ik begonnen als kunstenaar? Het is eigenlijk een natuurlijk proces. Eigenlijk, je begint als klein kind al kunst te maken. Je bent gewoon, je tekent, je doet dingen. Ja, en zo begint dat bij iedereen. En de ene gaat verder en de ander die stopt ermee. Dus, en ik ben van tekenen naar schilderen gegaan en van schilderen naar beeldhouwer. Ik ben Toon Koops en ik ben beeldhouwer, kunstenaar. En hoe is dat beeldhouden tot stand gekomen? Ja, een natuurlijk proces eigenlijk. Hè. Als jongetje op de school kon ik aardig tekenen. En dan op een gegeven moment dan gaat het uitgroeien. Dan ga je kleine schilderijtjes maken. Ik ben begonnen met schilderen eigenlijk. Mijn inspiratie, ja, dat is niet een doosje waar je het uithaalt. Maar dat is eigenlijk gewoon constant zoeken wat je wil hebben. Je gaat zoeken naar nieuwe vormen. Je zoekt naar ja, het is gewoon echt tobben, zwoegen. En dan eindelijk, soms heb je het, soms heb je het niet. Het is een heel moeizaam proces. Eigenschappen van een beeldhouwer. Ik denk dat het voor een kunstenaar of iemand anders hetzelfde is. Je moet erachter staan en je moet hard werken en je wil proberen een heel goed product te maken. Ik denk dat het niet verschilt met een bakker. Oh, mijn werk is altijd natuurlijk op mijn atelier in de Krommeweg, in IJzerdijken, in de Oranjepolder. Dan zou je zeggen, wat is dit? Nou, dit is een kolf van een geweer. Dan zeg je, nou, dus wat moet je ermee? Hoewel, moet je ermee, hij is wel heel mooi. Ik heb hem eigenlijk gekocht, omdat die heel mooi is uitgestoken eigenlijk. En dat stuk kolf, dan denk ik, god, daar moet ik iets mee. Maar ja, wat moet je met een kolf? Aan een geweer, maar ja, een geweer is ook weer wat. En op een gegeven moment, ik zat te kijken, te draaien, want ja, je pakt hem op en je denkt, god, ik moet het zus en moet zo. Het is natuurlijk een eindeloos gezoek om iets te bedenken. En toen had ik hem zo, en toen dacht ik, god, er zit een vorm van een rok in eigenlijk. Zie je? Ik denk, verrek. Dat is mooi. Maar ja, hoe met een vrouw zonder hoofd? Ja, dat is ook weer zo wat, hè? Hoe moet je dat nou toch doen? En ik wil niet een figuratief hoofdje poetseren en zo. En toen dacht ik, goh, een Zeeuwse kap, dan heb je gelijk een hoofd. En dat is strak, dus het tegenovergestelde van het hout, van het mooi gestoken hout. En toen heb ik daar gewoon een mooi kapje van gemaakt. Heel eenvoudig. Want alle dingen die ik vind en die ik gebruik, daar doe ik niets mee. Ik verander er niets aan. Ik ga er niet een stuk van afzagen of zo. Dat is iets daar blijven we vanaf. Ik heb daar respect voor. Zie je? En dan zie je op een gegeven moment hoe mooi en gracieus. En dat is nou de clue eigenlijk van het hele werk. Als je ziet, zeg je van nou, het is simpel en het is simpel, alleen je moet erop komen, dat is het probleem. Ik heb nu op het ogenblik een expositie in Saas-Fugent in het Industriemuseum. Het is een hele mooie expositie. Ik zou zeggen, ga kijken. Het is echt niet alleen mijn beelden, maar ook het museum is de moeite waard om te bezoeken. Het is leuk om gereedschap zo eens te zien. Hè? Ik bedoel, ik heb nog nooit naar Nijptang gekeken als een vrouw. Of was het een man? Ja. Ja. Een vrouw, hè? Ja. En dat is toch leuk om dat op deze manier vorm te geven.
En op een andere manier een gereedschap. Een mooie gereedschap is ook niet veranderd. Hè? Het gereedschap is allemaal origineel zoals het was. Het is niet uit elkaar gehaald of verbogen of wat dan ook. Nee. Dus het is allemaal zoals het gebruikt wordt door de persoon, hè? Door de vakman. En in een bepaalde vorm gebracht. En bij elk afbeelding is natuurlijk een verhaal. De expositie loopt tot 30 januari. En daarna is iedereen welkom bij me thuis op het atelier in IJzerdijken.